Wie is Jeroen? Jeroen Scholma, 50 jaar, komt uit Groningen. Gymleraar en voetbaltrainer. Gymleraar in het basisonderwijs en het speciaal basisonderwijs. Okay. Voetbaltrainer bij FC Groningen, onder 13. En eigenlijk gewoon een enorme sportliefhebber. Dus naast dat ik op school werk en voetbaltraining geef, ben ik eigenlijk ook blijven voetballen. En zo ben ik eigenlijk ook bij GFC terechtgekomen. Ik woon in Groningen alleen. Vrienden in Groningen. Dat is Jeroen. Hoe ben je in contact gekomen met de club? Heb je contacten? Freddy was mijn vorige trainer, de trainer ook bij mijn vorige club, waar ik op zaterdag voetbalde. En op een gegeven moment werd ik bij FC Groningen trainer en kon ik op zaterdag niet meer actief als voetballer zijn. Nee. Dus toen ging het balletje gewoon een beetje rollen en vroeg Freddy van, zou je het leuk vinden om bij GFC te komen voetballen? Ja. Nou, heb ik het afgewogen, gekeken van hoe zit het qua reizen en dat soort dingen. Nou, dat viel allemaal wel mee, een keertje mee geweest. En kennis gemaakt met de club. En ik kende Tjerti al wat langer. Ook van het trainerschap. Die was ik al een keer tegengekomen. En ook al af en toe was ik contact mee. En de laatste jaren niet meer. Maar die begon ook te contacten en ook meegesproken. En zodoende ben ik bij GFC terechtgekomen. Ja. Ben ik Jeroen heel benieuwd, wat is je positie? De laatste tijd speel ik vaak centraal achterin. Okay. Bij Omlandi heb ik ook al veel linksachter en op middenveld gespeeld. Maar eigenlijk ben ik wel een redelijk functionele speler die op meerdere posities kan spelen. Niet ergens heel goed in is, maar gewoon steady, allround. Ja. Prima. Maar gezien je opleiding en gezien je werk, ben je een sportieve knaap. Ja, denk wel. Ja, klopt. Ja. Dus ik denk dat ik wel 24-7 met sport bezig ben. Ja. Ja. Dag GFC, we zijn natuurlijk fantastisch blij met je. Het speciaal onderwijs, dat trekt me toch. Dan denk ik van, waar haal je daar je kracht, je energie uit? Want dat kost heel veel energie, neem ik aan. Ja, dat klopt. Volgens mij is het sowieso heel mooi om met kinderen te werken. En helemaal als het gaat om sport en bewegen, als je kinderen dat mag aanbieden. Ja. Kinderen daar plezier in mag geven. Nou, zeker in het speciaal onderwijs, waarin kinderen met leerachterstanden, die daar op een school met kinderen met leerachterstanden. Ja, als je die kinderen dan gelukkig kan maken met leuke gymlessen, sport- en beweeglessen. Ja, dat is gewoon heel dankbaar werk. En als je dan ziet dat kinderen ontzettend vrolijk weer je les uitgaan elke dag, dan geeft het heel veel voldoening en dan krijg je er heel veel energie van. Ja, wat is